Heel het thuisgebrouwd bier, het zit in mijn glas. Proost op het leven. Donald Trump liep op clownschoenen door het Witte Huis en gaf een vreemde rondleiding. In een zaal stopte hij bij 2 schilderijen. Eén van de paus en één van een Iraanse leider. Onder beide stond vervelende personen. Hij wees naar zijn schoenen en zei trots dat hij ze had laten maken door een schoenmaker genaamd Bibi. Maar voegde hij eraan toe, hij had een enorme rekening gekregen, omdat hij ze eigenlijk vergeten was op te halen. Met piepende stappen liep hij daarna weer verder.